Odi Odi, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Culturo TV. Mijn naam is Alston Sanayong. In deze editie praten we met de heer Delano van Broekhoven. De heer Delano van Broekhoven heeft het over de uitlatingen en de discriminatie op social media, met name Facebook. Ook heeft hij zijn mening over de campagne rondom de vaccinatie in Suriname. Wij nemen u mee. Culturo TV, hier op bezoek bij Delano van Broekhoven. Delano van Broekhoven zou je kunnen zeggen, ja, iedereen die opkomt voor de belangen van de mensen, zou je kunnen noemen activist. Dus kunnen we ook zeggen, is Delano van Broekhoven een activist? Goedemiddag kijkers en luisteraars van mijn kant uit. Ik zou het nog niet noemen een activist hoor. Nee, gewoon burgerparticipatie. Omdat dingen die gebeuren in Suriname zijn zaken die niet hoeven. Ja? Men grijpt te snel naar zwaarwichtige maatregelen. Dus dat had niet gehoeven. Dus we kunnen het een beetje makkelijker doen. Maar ja, het zijn de beleidsmakers. Delano van Broekhoven, u hebt recentelijk, in januari, als ik het goed heb, 21 januari heeft u een petitie ingediend bij de Nationale Assemblée. Wat stond er allemaal in de petitie? Kort, het waren twee belangrijke punten. Ik noem ze basispunten voor Suriname. Vooral nu, COVID, de manier van toediening van die COVID-vaccin en de agressiviteit op social media, een beetje discriminatie. Ja, de politiek ook vooral die nu het volk aan het splitsen is. Dus dat is het. Ik had een breedvoerig gesprek na die petitie is ingediend. Had ik een breedvoerig gesprek met meneer Marinus B. En die stond open om de zaak verder te begeleiden. Ja. Ik hoor u hebt het over manier van vaccinatie, of tenminste hoe dat wordt toegediend. Kunt u wat dieper op ingaan? Nou, het is onduidelijk. Die hele vaccinatiecampagne vind ik is zwak. De mensen twijfelen. Je mag het overal vragen. Iedereen twijfelt bijna nog. Degene die vaccinatie nu nemen. Soms, ja, ik weet het niet. Het is niet wat de cijfers volgens mij zijn. Men twijfelt, het grootste deel twijfelt. En nu hoor je dat er 2 doden zijn. Na die vaccinatie heb je 2 doden. Mensen zijn gevaccineerd en 2 mensen hebben het leven moeten laten. Het is triest. En dit soort zaken gaan maken dat je nog minder interesse zal krijgen in die vaccinatie. Ik wil bijna zeggen van het is het is voorbij. Die campagne moest al lang komen om de mensen bewust te maken van die vaccinatie. Dus ja, het is nou aan je lot overgelaten wat je wilt doen. Neem het of neem je het niet. Dus ja, daarover ging het. Maar wat is uw mening daaromtrent? Het vaccinatie nemen of niet? Zegt u van oké, moest iedereen, want u ziet ook al in de wereld wat er gebeurt. Sma eteki, trasmane teki, trama finita keremo teki mino teki. Hoe zou dat anders moeten geschieden? Of tenminste, hoe zou de regering dat anders hebben opgepakt? Kijk, je moet mensen overtuigen dat dat ding goed is. En dat ontbrak. Het is een vaccin, iedereen moet gevaccineerd worden. Maar er is geen zekerheid. Dus de regering zou een stevige campagne naar buiten moeten brengen. Van neem je vaccin, want het is goed voor zo. Maar ja, maar dan heb je weer anderen die zeggen, maar ja, je neemt die vaccin, maar je moet nog een mondkap aantrekken, je moet nog 1,5 meter afstand nemen. Als ik het zou aanpakken, zou ik eerder werken met mijn natuurgeneesheren. Ja, met die natuurgeneesheren. Ja. Ik zou mijn grenzen afsluiten, heel goed ook. Want het is nog steeds een chaos. Ja. Zo'n kleine gemeenschap Suriname behoefde niet zo ver te komen, eerlijk. We hoefden echt niet zo ver te komen. We zijn een kleine gemeenschap, we konden het nog redden.
Als we de grenzen hadden gesloten en het vreemdelingenbeleid een beetje beter. Want nu hoor ik er zijn 150 tot 200 Haitianen. Elke week komt er een vlucht uit Haiti. Die mannen zijn gevestigd daar naast de Q-mall Quattaweg, bij die supermarkt daarboven. Ze gaan de supermarkt in en uit, geen quarantaine. Oppositie nog coalitie vraagt hoe komt dat. Ze weten het hoor. Ja. Maar niemand praat erover. Ja. Alsof men zwijgt in alle talen. En nu betaalt het Surinaams volk het gelag. Ja, dus men doet soms dingen bewust. Men gaat over lijken heen. Ja. En dan heb je een van de meest belangrijke dingen, hè? Kulturo TV. We zijn gewoon openlijk. En we zijn open, daaromtrent. We zien eigenlijk op social media de discriminatie en de uitlatingen, de fake news en dergelijke. En je ziet dat het meest onder de Hindustanen en de Kriolen en met name ook de NDP en de VHP'ers. En ik zie dat je ook aandacht daarvoor hebt gevraagd. Kan je ons wat meer, of tenminste wat diepere informatie daarover geven? Cultuur TV, men is te agressief nu. En het zijn intellectuele, volwassen mensen die zich vergrijpen aan bepaalde uitspraken op social media. Ja, het is jammer, het is triest. Kijkt u, wanneer ik zo een jaar geleden nog in een bar was, daar ergens het vat. Het is zo leuk om te zien wanneer een Hindustaans meisje zo een Creoolse heer omhelst. Alleen maar, het valt me op, hè, alleen maar lachende gezichten. Ja? Ik ga u zeggen, er is geen discriminatie onder de jeugdigen. Men probeert dat. Er is discriminatie bij intellectuelen, volwassen mensen. En dat is jammer. En is de politiek. En het is ook het bejegenen van anderen op social media. Ik keur het af. Kijk, laatst nog, ik heb meneer B. hierover gesproken. Die is zelf slachtoffer geworden van social media. Ook een districtscommissaris, daar hoor ik ergens in het binnenland. Ook meneer Bouva, ook mevrouw Vreedzaam. Ik heb gevraagd naar wetten. Er moeten taakstraffen komen voor mensen die zich schuldig maken aan zulke zaken. Ja? Met wetten alleen kan je het land redden. Je hoeft geen IMF erbij te halen nog. Ja? Met wetten gewoon alleen kan je het land redden. Goede wetten. Ja? Mensen die zich verlenen aan zulke uitspraken, die mensen gewoon straffen. Ja? Maar het mag niet gebeuren in Suriname. Wat is jouw oproep als Delano van Broekhoven naar de Surinaamse samenleving, maar ook naar de overheid? Kijkt u, laat het niet zo ver komen. Ik waarschuw. Ik waarschuw. We zijn een vredelievend volk. Het mag niet zo ver komen. Kijk, de regering had beloofd hoorzitting. Maar ik wil het volk vragen. Kom ik zitting. Want usitak no een regering, no one, no maar zitting. No een VAP, no een NDP, no een ABOP. De man no maar zitting. Dus laten wij als volk het zelfs doen voor zitting. Voor bigi meku lobus revi. Het is niet veel gevraagd. Karakterombuiging. Het is niet veel gevraagd. Er gaat geen geld gepaard daarmee. Het is je persoonlijkheid, je karakter. Begin een stap achteruit te maken. Bigi loop je buurman, loop je buurvrouw. Daar begint dit. Eenheid. Want als, je mag het weten, NDP wanoma zitting. VAP noma zitting toe. Nog ABOP. We gaan het allemaal samen moeten doen. Maar je hebt leiders die bewust voor kiezen. Voor die splitsing. En dat is een kwalijke zaak. Maar laat het volk hun ogen openmaken. En dat soort gedachten achterwege laten. Het is een verzoek naar het volk toe. Je hebt geestelijke leiders. Geestelijke leiders. Bijna wil ik zeggen, ze zijn slap. Nu heeft het land gebed nodig. Stevig gebed. Men ziet wat er gebeurt. Kijk, gruwelijke aanrijdingen. Moord, roof. Er is wat dat hangt bij de samenleving. Maar alleen door eenheid kunnen we er tegenaan gaan. Delano Broekhoven, hebben we een mooi gesprek. Maar wat heeft u ook te zeggen als de laatste vraag? U ziet ook, alles begint van bovenuit. Hè? En we zien in het DNA ook toe.
in de Nationale Assemblée, hoe de mensen soms daar ook tekeer gaan. Toch? En men zegt, luister, we nemen gedragingen over. En wat heeft u daarover te vertellen? En dat bedoel ik toch. Ik zeg, als er wetten zijn, dan hou je rekening. Wat je zegt, hoe je het zegt en wanneer je het zegt. Heb je regels, goede wetgeving, dan kan het een discussie op niveau tillen. Ook een discussie bij de Chinees of in een bar. Kijk, het is niet raadzaam om in een bar over politiek te praten, maar het brengt dan een discussie op niveau. Want onze DNA op het ogenblik, zo af en toe lijkt het op een markt. Ja? Dus heb je wetten, dan weet je ook van, hé, ik kan dat niet zeggen. Ik moet het anders zeggen. En dan brengt het zo een discussie op niveau. Maar nu, het is geen niveau, onze DNA. Het is echt geen niveau. Thank you Delano Broekhoven, Kulturu TV. Een programma ik moet naar Holland. If je bij een bar des madrape, een ste even naar Holland is er na mafi. Daar bude orsi, want afas van iprata lobby jaso, met de 100% tak if was maluka aflevering jaso, das mas ref shitak no, libi vrede liefend na makandra. Mijn begonu, uchaso so lobby. Ai, no de van daaruit schreefje, akan de wang hele hulp, if u power ons schreefje, weet je, met positieve nieuws.